amigo yesterday, Mark? We turned 21 that year, but we were walking on that side of the road. That's what I can remember. Ja. En soos ons opgestap het, kan ek niet onthou of ek geblackout het of wat het gebeur nie. Ja. Maar ergens het iets gebeur, maar die kar het my geslaan en weggery en ek raak wakker in die hospitaal. Ik plant een lyrical seed in je gedachten. Ik kan niet zien, maar ik heb een highly magnifying telescopic image van jou. Een schoopwekkende gedachte van die Kaapse vlakte. Ik is een blinde man met een lichtbrengende plan.